Hoi, ik ben Koen Kuipers en ik ga hier vanuit Gennep starten om 70 marathons in 80 dagen te lopen. Dus ik loop van Gennep naar Palermo. Wil je me volgen? Kijk dan op mijn sociale kanalen of op de website of op Gennep Nieuws. Dankjewel. En dan ga ik even voorstellen aan elkaar. Meneer de burgemeester, meneer Koen. Ja, best wel, maar wel leuk. Ja. Mensen, dit is Koen. Dit is nou Koen, voor degene die het nog niet weet. Ik heb aan Koen gevraagd, goh, heb je er een beetje zin in? En hij zei ja, gelukkig maar, want anders staan we hier allemaal voor niks. Dat is ook Ja, stel je voor dat je helemaal naar Zuid-Italië moet gaan rennen en je hebt er geen zin in. Koen, ik weet niet of het al gebeurd is hier, maar misschien kun je zelf even kort vertellen. Jij gaat lopen, je gaat ontzettend eind lopen naar Palermo toe helemaal. Ja. Ik heb net toevallig geappt met iemand die daar op vakantie is in Sicilië. Ja. Ik heb aan hem gevraagd om de groeten te doen aan mijn grote vriend daar, Don Corleone. Je kent hem wel. Ja. Dus dat wil ik jou ook alvast maar meegeven. Maar voor je daar bent, ga je een heleboel dingen tussendoor doen. Ja. Misschien dat je daar even wat over kunt vertellen. Ja, wat ga je allemaal tussendoor doen, Koen? Ja, tussendoor ga ik, tussen het lopen door, ga ik geluksacties uitvoeren voor mensen. En ja, wat het is voor iedereen anders. Maar het kan dus zijn dat ik iemand een kaartje stuur die heel eenzaam is. Zo kwam ik ook iemand tegen die graag vanuit Palermo een kaartje wil dat ik goed ben aangekomen. Dat is denk ik je moeder. Nee. Oh. Nee. Iemand die ik op mijn reis door Limburg tegenkwam. Okay. En ja, zo klein kan het zijn. Of iets heel grappigs zoals gekke dansjes uitvoeren en daar dan video's van maken. En mensen hebben al wensen ingestuurd, hè? Ja. Heeft iemand hier al een wens ingestuurd? Wat heb jij gevraagd? Ik heb een playlist gemaakt. Ik heb Koen gevraagd die te delen. Wat heb je gemaakt? Een playlist. Een playlist? Te ondersteunen, want ik weet hoe groot een muziekfan die is. Dus... Maar goed, de playlist is er dus één. Ja. En ik heb maar één wens, dat je goed gezond daar aankomt. En daarna ook weer goed gezond terugkeert. Ja. Maar ik neem aan dat je niet terug gaat lopen ook. Dat is niet de bedoeling. Nee. Ik weet nog, dat is een van de leuke dingen. Als ik daar aankom, dan blijf ik daar. En daarna zie ik wel van allerlei dingen wat ik dan daarna kan gaan doen. Dat weet ik dus nog niet. Maar je gaat niet alleen. Ik neem aan dat je wel een begeleidingsteam of zo hebt, of wat? Nee, ik ga alleen. Nee, helemaal alleen? Ja. Er is niemand hier die op jou let of zo? Er is wel een begeleidings... Er zijn een aantal belangrijke mensen die mij heel veel hebben geholpen. Ja. Die mij ook onderweg nog gaan ondersteunen. Degene met wie ik... mijn ouders sowieso natuurlijk. Dames en heren, de moeder van Koen. Applaus! En de vader van Koen. Applaus! Ik kan niet iedereen gaan noemen, dat wil ik wel, maar dat... Nee, dat weet je er een moet je doen. Nee. En hoe doe je dat? Hoe gaat dat in de logistiek? Is dat dag voor dag bekijken, waar ga ik nu heen, of heb je een hele route? Ik heb wel de route, want ik ben nogal een beetje chaotisch in de zin dat ik snel verdwaal. Ja? Tegenwoordig met Google Maps is dat wel over een paar weken krijgen we allemaal een kaartje thuis, de groeten uit IJsland. Ja. Dat lijkt me moeilijk lopen hoor trouwens. Oh ja, dat is moeilijk lopen. Ja, wordt wel lastig. Dan kan je ook iets. Maar je weet wel waar je nu vandaag heen loopt. Ja, dat wel. Ja, dus dat, maar de rest is heel erg, heel veel dingen zijn onbekend. En dat is ook wat het is, zeg maar, het onverwachte en het onbekende, dat is een beetje mijn gids, zeg maar. Ja. Spannend, ja. De hele avontuur. Ja. En nu, vandaag ga je naar? Vandaag ga ik naar Geldern. Het ligt onder Kevelaar. Onder Kevelaar, ja. Ja. En dat is ongeveer inderdaad die 42 kilometer? Ja, alles is een marathon of meer. Ja. Meestal meer.
Ik heb nog nooit een enkele marathon. Ik vind het met de fiets al een end. Maar je stopt dus ook af en toe, je kijkt of er verhalen zijn te vinden en dan doe je dan wat mee en dan loop je weer verder. Ja. Dus niet van ik loop alleen maar het is wel goed om je heen kijken ook. Ja, dat is zo leuk. Het zijn die kleine daden die dan elkaar ook verbinden. Ja. Dat merk ik ook. Als ik iets kleins doe, dan vind ik dat leuk. Iemand anders vindt dat leuk. En als je het deelt, dan vinden andere mensen dat ook weer leuk. En dat creëert toch een soort positief gevoel. Leuk? En in november stond jij zo op het podium Oh ja. met een verhaal. Stond je daar heel erg zenuwachtig te zijn over een verhaal over Amnesty en over wat je allemaal wilde bereiken. Maar ergens pakte je mij en heel veel mensen uit die zaal nog meer. En ik denk dat is waar je de meeste groei in hebt gemaakt. Iemand die heel zenuwachtig was over zichzelf laten zien, over het durven laten zien van je verhaal, je laten zien van dit is mijn droom. Ja. En vanaf daar heb ik je zien groeien van inderdaad iemand die heel zenuwachtig was op dat moment naar iemand die kan gaan staan bij Genneps Nieuws gaan zeggen zo, nou ik ben Koen en ik ga dit doen. En of het nou gaat van App for Amnesty, of het nou gaat van de Noordkaap naar Palermo. Als het gaat nu inderdaad van de reis die je nu gaat maken, de groei heb jij gedaan. Ja. En ik ben keihard voor je geweest. Ik heb je echt doorgezaagd op alle mogelijke manieren die ik met je zou kunnen doen. Ik geloof... Wat voor rol had jij dan? Want dit klinkt voor mij heel raar, want ik weet niet wat voor geschiedenis jullie samen hebben. Ik ben Koen tegengekomen in november bij het Runnerscafé. Ja. Ik kende Koen toen nog niet. En Koen stond daar een pitch te houden van een minuut. Ja. En vanaf dat moment dacht ik weet niet, er is iets in die man, ik moet hem helpen. Dus Jij ik ben bent hem gaan helpen. En dat wou jij ook. Ja. Het krachtigste vond ik... Nee, ik heb hem geforceerd dat te doen. Ja. Nee, ik wil het heel transparant houden. Ja, precies, helder. Alleen de opmerking, Koen, waarom ga je dit doen? Blijft hier alsjeblieft elke keer als je weer een marathon start over nadenken. Ja. Want ik denk dat de grootste groei is geweest. Jouw kern krijgen. Weten dat je het vanuit je hart goed jouw droom gaat waarmaken. Ja. En of het nou inderdaad gaat van midden in de winter met min 5 met z'n tweeën een ultra lopen. Of ergens in België door een modderbad. So what? Je gaat het gewoon doen. En jij gaat je droom waarmaken. Ja. En dat gaat jou lukken. Wauw. Dank je wel. En de klok die speelt nou 10:30. Hoe gaan we dit openen? Ik denk dat ik gewoon een ferme handdruk geef. En dat wij een applaus doen. En dan Koen. Rennen maar. Geef eerst even een knuffel aan je vader en je moeder. De rest die Ga je goed? En we zien elkaar nog wel een keer. Ja. Goed, dat kan je denken. Dat is wel leuk dit, hè? Ja. Nou, Koen. Oh jee. Succes, hè? En kom weer mooi terug, hè? Over een paar maandjes, hè? Knuffelen. Knuffeltje. Succes hè. Nou, je krijgt gewoon een ferme handdruk. Mede namens de ooievaars boven daar. Dat zijn je grootste fans. Die gaan je ook volgen. En als jij daar eenmaal bent, vliegen zij achter Jan. Want dan zijn ze wel zo groot als achter Jan komen. Zo ongeveer. Spreken we dat zo af. Koen, daar ga je. Koen, succes. En veel plezier ook. Mooi. En ik hoop dat het alles geeft wat je wil dat het brengt. Ja. Oké. Nou, heel leuk bedankt. Succes. Daar gaat hij dan. Applaus. Daar gaat hij.